Hallo, daar zijn we weer. We zijn natuurlijk Juri Mulder en Evert de Napel. Hallo, ik ben Evert de Napel en ik word vandaag bijgestaan door Juri Mulder. We zijn gewoon in Engeland, niet in Japan gelukkig, want dat was al een kut uit vliegen eigenlijk. Ja, en dat hoeven we gelukkig niet, we kunnen gewoon lekker in Engeland blijven. En nou is dit team weer helemaal hierheen komen vliegen. En dan gaan ze dat tegen spelen. Ja, ik snap het nut eigenlijk niet, maar ja, doe maar weer. Ja, ik bedoel, je had ook goed tegen welk team? Een andere team. Gewoon ja, gewoon die iets van dichter bij huis ofzo. SCRV ofzo, of Nakuda. Of S.E. Keul. Gewoon weer in het zwart. Ja, dat kan ook. Zo'n club kun je ook gewoon tegenoefenen, maar nee hoor, nee. Je moet weer duur doen. Helemaal een team dat gesponsord wordt door de Hyundai i40. Nou. Ja. Leuk dat jij nou even reclame maakt. Ja, nou klaar gedaan. Ik rijd zelf niet in een Hyundai i40. Ik bedoel, vind je het mooi? Nee, jij bent liever een Porsche. Ik heb zoveel geld. Wat? Jij hebt liever een Porsche. Nou, ja. Maar ik rijd dan toch in een Ferrari. Want, ja, op zich. Dat is ook leuk. Ja, dat kan. Ja. Ik bedoel... Ja, wat ik dus bedoel, als je een Porsche kunt betalen en een Ferrari, dan heb je de Ferrari. Of beide. Ja, maar ja, die Porsche heb ik net in de prak gereden omdat ik dronken was. Ja, maar ja, niet iedereen kan op zijn werk bier drinken. Nee, klopt. Daarom is ook niet iedereen dronken en heeft ook niet iedereen een Porsche. Maar daar komen we vanzelf al achter. Die stuk heeft gereden. Ja. Nou, nu mogen mijn kinderen erin spelen. Heb jij kinderen? Oh shit. Wie waren dat? Nou. Lekker dan. Nou, dit was een voortvarend begin, maar het wordt in de kiem gesmoord. Oh ja, de wedstrijd is begonnen. Ja, inderdaad, we waren nog een beetje in de band van die kinderen en zo. Die ik niet heb. Nee. Doet hij het? Want die heb ik nog nooit bij jou thuis gezien. Nee, ik ook niet. Nou ja, die heb ik dan vast ergens geleend. Oh! Of je moest erop passen zonder dat je het wist, zo weet je wel. Oh ja, dat heb ik al vaker gehad. Dat je gewoon echt op kip moet passen, dat dan ineens... Ja, nou, dat is een ding dus. Ja, die dingen gebeuren zomaar. Zo, hij had een schietkans. Maar, zo, dat zag er grappig uit. Ja, best wel. Nou, ja, dat ook. Hilarisch. Ja, dat, zelfs dat. Ik weet niet, maar er gebeuren vandaag hele grappige dingen hier op het veld. Zo'n mooie combinatie. Maar wat had dat voor dit nou? Ik weet niet wat je bedoelt, Juri. Oké. Nou, die loopt zo tegen de verdediger aan, hè, weet je? Ja, maar hij heeft de bal niet. Nee. Want hij had hem wel even, maar... Ja. En ineens niet meer, want het ging fout. Ja, precies op tijd. Ja, toen ging fout. En dan kun je niet meer zeggen dit is dat hij Mika Vairinen. Ja, die knul. Ja, die voormalige Heerenveen speler. Die had vast wel even een wedstrijdje kunnen regelen in plaats van deze die bal loopt de zijlijn over. Ja. Ja, wat een lul van die bal die gewoon de zijlijn overloopt. Nou, dan mag Lee Bumpshoe de bal weer naar voren schieten. En dat doet hij ook. Ja. Ook niet zo gek, want ja, waar moet je mannen naartoe schieten? Je kunt mooi naar achteren schieten. Daar staat niemand. Ja, daar staat een bal in. Klopt. Dat wel. Had gewoon beter moeten. Dan kun je gewoon duidelijk in zijn. Dat was gewoon een slechte actie. Ja, ook. Ook dat. De bal ligt voor het oprapen, ze zijn hem kwijt. Nou, ik weet niet waar. Ik zie de bal gewoon nog hoor. Andere commentator. Ik ben hem niet kwijt op zich. Nee, ik ook niet. Maar ja, sommige mensen zijn wel kwijt. Dat is niet meer bij de bal. Ik niet.
Nee, het ligt gewoon daar. Kijk hoe waar we gewoon zijn. Ik bedoel, je kunt er gewoon altijd zien die bal. Oh ja, dat is opeens een overtreding. Nou, ik ben het niet met de scheidsrechter. Nou, dat hoort u ook wel. Ja, maar ja, je kunt ook niet altijd met de scheidsrechter eens zijn. Nee, want ja, je moet ook een keer zeiken. Ja, je moet ook erbij. Ja, anders is het ook niet origineel meer en zo. Nee. Ik bedoel, ja, als ik het altijd met die strijd 1 ben, ja, dan dat is kut. Ja, dan denkt die man ook wel eens een keer van, ja, hou ze even op. Nee, ik bedoel, onze kijkers, ja, die zijn ook nooit met de strijd 1 natuurlijk. En ja, als ik dan in één keer met de strijd 1 ben, ja, dat kan gewoon niet. Ja, en alleen maar als je het er altijd mee eens bent, dan zeggen ze ook van, ja, hallo, ja, dat kan altijd mee eens. Ja, ik weet wat je bedoelt. Zo. Ik ook wat jij bedoelt, Yuri. Ja. Zo, die Nathalie. Ja, hij gaat richting doel van de tegenstander. Dus wat ben jij daar aan het doen? Nou, ik geloof dat het bier is, gek. Oh nee, dat was het goed. Nee, ik dacht, ja, iets anders. Oh, wat dacht je dan? Nou, ja, eigenlijk, ik zag het er een beetje... ja, bezig zijn met dus bier in schenken, maar ja, het leek op iets heel anders. De afmaken. Ja, dat kan gewoon gebeuren. Dat kun je niet allemaal goed zien altijd. Ja, ik word ook ouder en zo, want ik ben heel ouder. Nee, ga niet. Goeie redding! Ja, hij heeft hem nog steeds na een snelle voorzetting. Maar ja, hij schiet de bal natuurlijk zo de over de zijlijn. Ja, ja. Hij is gewoon, ja. Wat een onzin. Ja. Nou, en zoals u misschien wel weet, nou ja, hij waarschijnlijk wel weet, is er nog steeds niet gescoord. Nou, nee, ik heb niks meegekregen, anders ik zie ook nog steeds 0-0 staan. Misschien dat toen ik even naar Nathalie zag, had er wat kunnen gebeuren, maar ja, ze zijn geloof ik een strategisch plaatje aan het uitwerken, dat hoor ik net van die Belgen, met een Nederlands accent. Maar, ik zie het eigenlijk nog niet. Ja, nu zie ik het. Oh, nou, ik zie het niet hoor. Nee. Slecht. Wat een zonde. Ja, gewoon, ja. Daar had hij meer uit moeten halen, vind ik persoonlijk. Ja, als er nog wat in zit, dan zou ik er altijd nog wat meer uit halen. Dat is altijd, chill. Ja, inderdaad. Ja, dat is toch zo vies, hè. Dan gooien ze zomaar roet in het eten. Ja, ik zal je zeggen, ik was laatst in een restaurant. En ik dacht, nou, lekker even eten. Ik bestel gewoon een pizzatje. Ah, wat denk jij? Ik wil maar even roet in mijn eten. Oh, heb je toen ook moeten voetballen? Nou, nee, gelukkig niet. Want weet je hoe je daarvan gaat scheten laten, joh, van dat roet? Ja, nee, dat is echt niet normaal, hoor. Er was geloof ik een restaurant in de Verenigde Staten. Nou, ik heb er de hele reis last van gehad. Oh, jeemig. Ja, echt. Oh! Waarom heb je me net niet verteld? Want ik denk al, wat is dit? Ja, je dacht wel zeker, wat stinkt het hier? Ja, ja, dat was ik. Oh. Dat kan moeilijk zeggen, want al had je gezegd, jongen, je stinkt. Ja, ga een vliegtuig uit. Ja. Ja, nou, natuurlijk moet het parachute springen. Je weet dat ik bang ben in het donker. Nee. Oh, nou, dan weet je het nu. Ja. Oh, sliding. En een ingooi. Die bal is de ik ben ook bang in de lucht trouwens. Want dit was natuurlijk niet donker daar. Oh, waar een goede interceptie. En het is rust. Ja. En de spelers gaan thee drinken. Gelukkig hebben wij ook eindelijk even wat rust. Ja. Vermoeiende dagen tot nu toe. Ja, de hele tijd praten en zo. Dat doe ik niet vaak op mijn werk. Nee. Inderdaad, meestal voeren we hem nog even lekker uit. Hey. Oh, jawel. Wat, onze baas komt er nu aan. Ja. Oh, ja, maar een leuke wedstrijd. Nog steeds geen doelpunt gevallen. Dus eigenlijk is het niet zo heel leuk. En, nee, we willen wel graag meer doelpunten in de tweede helft. Ja, maar ook. Aan de andere kant, het gaat wel een beetje op en neer. En nee, niks met Nathalie te maken. Nee, die zit nog steeds bier in te schenken. Dat duurt lang. Voor ons, na de wedstrijd. Waarom mogen we nu niet snel even eentje dan? Ja, ik vind de baas niet een goed idee, zegt hij trouwens. Maar ja. Maar ja, wie is hij? Wel. Ja, tuurlijk. Die is wel chill. Hij doet het. Mooi schot. Ja. Nee. Het
blijft gelijk voorlopig. Ik ben ook altijd met jou eens, hè. Klopt. Nou, het was dus inderdaad niet al te best. Nee, maar ja, hij doet wel zijn best, dus ja, we zullen maar niet te veel afkraken. Nee. Want ja, hij is ook om de 21, straks is zijn carrière voorbij en dan zegt hij van ja, speel ik eigenlijk bij Bradford City een beetje een goede club en dan ja, gebeuren dat soort dingen. Want dat soort rare fratsen, die mensen die zeggen gewoon dat ik niet kan voetballen en dan word ik niet meer opgesteld. Het is een inworm. Nou ja, van die dingen, dan ga je de carrière in het slop en zo. Ja, doordat jij iets zegt, ja, dat is wel. Ja, nou, ja. Dat vind ik dan weer wat sneus, dus ja. Weet je wel, hou ik hem gewoon een beetje in. Nou ja, en dan ja, dan kan hij nog een beetje voetballen en zo. Misschien dat hij nog wel wat beter wordt, dat hij wel een keer een doelpunt gaat maken. Dat hopen we dan maar tenminste. Ja. Hij komt nu op een afstand. Ik vooral wel. Ja, ik verveel me nu wel een beetje. Ik wou wel naar huis. Jij ook, Juri? Ja. Ja, want ja, die Belgen zeggen nu ook echt zo van, hij komt nu op een afstand dat hij kan gaan schieten. Maar ja, ik zou van deze afstand nog niet echt gaan schieten, als ik eerlijk ben. Nee, dus eigenlijk stiekem hebben ze gewoon helemaal geen verstand van. Nee, maar ja, daar zijn het ook, Ja, wat wou je erover zeggen? Wat wil je kwijt? Daarom zijn het ook mensen die geen verstand hebben van voetbal, wil ik gewoon zeggen. Ja, dat snap ik. Ja, dat is ook zo. Want ja, wie gaat er nou op zo'n afstand schieten? Want ja, op deze afstand kan hij ook wel schieten. Ja, zou het alleen niet doen, want hij gaat er echt niet in. Dan moet ik weer zeggen van, nee, van zo'n afstand gaat hij natuurlijk nooit in. Nee, die bal die moet er, zo'n schot moet veel beter, ja, en ja. Dat soort dingen. Nou, die moet je gewoon een beetje drukken. Lee Dong-gook gaat er uit. Ja, klopt. Nee, die gaat erin. Oh, nou, dat heb je goed gezien dan. Ja, ik wou je even testen. Ja, ik zat inderdaad even net op dat secondetje niet op te letten. Nee, oh, anders let je altijd zo goed op. Zeker weten, ja. Nou en of, echt wel, ja. Opletten, dat doe ik altijd. Hij schiet. Zo, hij schiet, maar het wordt gewoon geblokt. En het staat opnieuw gelijk nog steeds. Want, opnieuw, ja, opnieuw nog wel. Ja, ik bedoel, de vorige wedstrijd stond het ook nog gelijk. Ja, nee, natuurlijk. Dus ja. Dat is jammer. Ja, dat is jammer. Ik hoop dat ze dan toch nog weer scoren. Een van beide teams. Want dat zou het toch wel wat leuker maken. Ja, dat zou wel lachen zijn. Dit is Wales. Dan kunnen we ook nog even juichen. Want ja, het is zo basisjarig. Ja, we juichen natuurlijk niet voor hem. Nee, ja, we mogen nog steeds geen bier drinken tijdens de wedstrijd. Wat een onzin. Nou, wie zo'n baas is, wie zo'n baas heeft, ik heb echt medelijden met hem. Ja, echt waar. Ja. Juist. Nee, dat is niet goed. Ik bedoel, ja, het kan het ook nog erger. Maar ja. Nee, wij willen gewoon bier hebben. Ja, het kan niet erger. Oh. Zo! Dat was bijna de goal die we graag wilden, ja. Maar ja, hij schiet hem naast. Dat ook nog. Ja, dat is er ook nog bij. Kan dit nog erger worden? Nou, het ziet er nou uit dat Bradford City gaat wisselen. Hehe. Misschien komt er nu eindelijk weer die superieure wissel. Ja, ik hoop het. Reed en Hanson komen erin. Feirinen en Wells gaan eraf. Nou, dit lijkt me de tijd te staan hoog houden. Nee. Want, ja, dat ze staan nog steeds gelijk. En je wil natuurlijk winnen. Dat ook. Ja, en als je dus wil winnen, dan zul je toch die goal moeten maken. En dat doe je natuurlijk niet als je daar een beetje achterin staat hoog houden. Nou, moet je kijken hoeveel verdedigers er staan. Lijkt me moeilijk om hierin te scoren. Ja, inderdaad. Ik bedoel, ze proberen het wel. Ja. Maar het is moeilijk voetballen met zoveel verdedigers. Een echte counterploeg is dit. Heb ik het idee. Ja, wel een beetje, ja. Met weinig succes tegen Bradford City tot nu toe. Ja, inderdaad. De counters zijn wel een beetje slap op zich. Dat ook nog. Zo, hey. Die weten hoe die de bal naar voren moet knallen. Ze veroveren de bal en kunnen een aanval gaan. Ja, ze veroveren de bal en nu kan Bradford City een aanval opzetten. Reed. Oh, ja, dat gaat net goed. Hanson!
Ja, hij was nog niet in het strafschopgebied in. Anders had ik kunnen zeggen, hij was niet in het strafschopgebied. Maar ja, dat is hij niet. Nee, hij was niet in het strafschopgebied. Dus ja, kon moeilijk zeggen van, hij was niet in het strafschopgebied. Maar ja, dat was gewoon niet zo. Oh no. Zonde. Ja. Dat hij die bal terug speelde, hij durfde niet naar voren te gaan. Maar ja. Maar ja, ik denk, Bradford City zit echt een beetje te zoeken naar een opening in de wedstrijd. Ja, ze beginnen ook wat beter te spelen, vind ik zelf. Anders die moet hij maar gewoon een keer uithalen. Ja, nu! Ja, ja! Hij kopt hem erin, is het geen buitens... Het is een buitenspel, dat dacht ik al. Ja, maar net... zonde! Het is ook maar net buitenspel, maar... ja, dit is wel een opening. En als ze zo doorgaan, dan kunnen ze hem nog een keer vinden. Ja. Maar ze hebben nog maar even. Dus ze moeten wel echt blijven aanzetten. Echt gewoon... Nou, die gast zit echt niet op te letten, want hij kreeg de bal, maar ja. Ja, dan hebben ze geluk dat ze de bal weer terugkrijgen, zo. Ja, gewoon krijgen. Zo makkelijk, eigenlijk. Oh, die... Oh, ja, die spits is goed vrij, maar... Is dat Reed? Ja, Reed is een goede speler, hoor. Ja. Ja, hij scoort niet! Oh! Nee, yes. Nou ja, dat is een goede kopbal. Fantastisch. Keepertje hoor, die laat het niet door vandaag. Speler loopt buiten spel. Ja, ja dat, dat is dom van die speler dat hij zo even buiten spel gaat lopen. Ja, maar ja, ondertussen laat ze wel weer verkeerde dingen zien. Maar ja, ik zag echt niet dat het buiten spel stond. Nee, inderdaad, ik zag gewoon de keeper wat daar zo, dus ja. Er ging iets mis met die herhaling eigenlijk. Nou, zouden ze hieruit dan eindelijk kunnen scoren? Nee, en de verdediger pakt hem af. Oh, wat een vrije trap. Nou, dat was gewoon een duel om de bal, leek mij. Ja, maar ja, de scheidsrechter heeft het anders geconstateerd. En nou ja, ze zijn die bal wel gelijk weer kwijt. Ja, 90e minuut, wordt het dan gelijkspel of... Ja, nou, ik geloof dat Bradford City nog één keer mag. Schitterend, ja, goeie paas. Oh! Hij schiet! Oh, hij mist! Het is afgelopen! Dat was echt de laatste kans, maar ja... Op het laatst speelden ze nog beter. Het was te laat. Ze werden te laat wakker. Ja. Maar we hadden nog net iets eerder moeten wisselen en proberen... ja, scoren. Ja. Maar ik hoop dat de coach hiervan heeft geleerd. De volgende keer. En de spelers natuurlijk ook. Want die moeten de volgende keer gewoon beter. Ik hoop dat u ervan heeft geleerd om volgende keer weer te kijken naar de spannende wedstrijd van Bradford City. Zeker weten. Ja, tot de volgende keer. Doei. Ja. Ping, doei. Ja, we zijn wel populair hier.